What does ezel mean? Is she really Dutch? And where do the Pennsylvania Dutch actually come from? Hallo allemaal, Dutchies to be. Welkom bij weer een nieuwe video. Ik heb 2 weken vakantie gehad. I've had a short holiday of 2 weeks, so I'm fully rested to make a lot of new videos for you. In this video, I will be talking in Dutch. But if you're interested, and it's gonna be a really nice, fun video, and you don't speak Dutch yet, then you should really activate the English subtitles. Friends is echt één van mijn lievelingsseries. Even tussen jou en mij. Ik denk dat ik misschien meer dan 6 keer de hele serie heb gezien. In een aantal scènes in Friends wordt in het Nederlands gesproken of over Nederland gesproken. En dat is voor mij als Nederlandse, maar vooral voor mij als docent echt super grappig. En daarom wil ik deze met jullie delen. En ook laten zien dat niet alles even accuraat is. Dus wil je zien welke scènes dat zijn? Ga dan met mij mee. Oké, dus we gaan naar de eerste scène. En die scène gaat over Rachel. Zij wil graag een nieuw appartement. En in Ross's building, in Ross appartementencomplex, is net 1 appartement vrijgekomen, denken ze, omdat ze denken dat er een vrouw overleden is. I heard about Mrs. Verhoeven passing away, and I'm so sorry for your loss. She didn't pass away. What? My mother's still alive. Oh, thank God! Are you close with her? Of course. Yeah, she and I would talk all the time in the laundry room. You speak Dutch. Een zeer vereerd vriend van mijn moeder te ontmoeten. You know, I would, but it's just too painful. Deze vrouw zegt, zeer vereerd een vriend van mijn moeder te ontmoeten. I feel honored, or it's an honor, to meet a friend of my mother's. En ze vraagt of hij ook Nederlands spreekt. En hij denkt, oh my god, no, it's just too painful. Later, in dezelfde aflevering, zien we Ross in het café Central Park of Central Perk. En hij heeft een boek en is nu Nederlands aan het studeren. En Gunther brengt hem koffie. En we gaan kijken wat er dan gebeurt. Thanks for the coffee. Or, bedankt voor de koffie, Gunther. Je spreekt Nederlands. Dat is te gek. Heb je familie daar? Yeah, we're done. Ezel. Oké, dus Ross zegt, thanks Gunther. Bedankt voor de koffie. Thank you for the coffee. En Gunther spreekt Nederlands. Opeens. Dus die zegt, jij spreekt Nederlands? Dat is te gek. Heb je familie daar? You speak Dutch? That's amazing. Do you have family there? En weer, oh my god, Ross, wat moet ik zeggen? Dus hij zegt, ja, we're done. En dan antwoordt Gunther, ezel. En het is heel grappig, want op het internet kun je echt zoektermen vinden met what does Gunther mean with the word ezel? Well, donkey. En dan kijkt Ross in zijn woordenboek. En we gaan kijken wat er dan gebeurt. Ezel. Hey, Gunther. You're an ezel. Jij hebt seks met ezels. Gunther, you're an ezel.
Of in het Nederlands, jij bent een ezel. En Gunther antwoordt, jij hebt seks met ezels. Ik denk dat je weet wat dat betekent. You're having sex with donkeys. Daarna zien we in een andere aflevering, in een ander seizoen, een scène met Monica en de vrouw die haar creditcard heeft gestolen en doet alsof zij Monica is. En dat is hier. So, who's the new tense girl? She's your partner. Hi, I'm Monica. Oh, Monica. Hi, I'm Nana. Manana. It's Dutch. You're kidding. I spent 3 years in Amsterdam. Mag ik deze dans van u? Pennsylvania Dutch. Oké. Dus Monica zegt dat ze Monana is. Monana. En dat dit een Nederlandse naam is. Nou, ik heb er nooit van gehoord. En Monica, de andere, de nep Monica, zegt... Oh, wat cool, wat leuk. Ik heb 3 jaar in Amsterdam gewoond. But she says this in English. Ze zegt dit in het Engels. En daarna mag ik deze dans van u. May I have this dance? En Monica is like, nee, Pennsylvania Dutch. Maar Pennsylvania Dutch heeft niks te maken met Nederland of Nederlands. De Pennsylvania Dutch people komen uit Duitsland officieel. En waarom is er dan het idee dat Pennsylvania Dutch Nederlands is of die mensen uit Nederland komen? Dat is omdat het woord Dutch lijkt op het woord Deutsch. En Deutsch betekent German. Dan gaan we nu naar de laatste aflevering en die is het grappigst, vind ik. Daarin wordt geen Nederlands gesproken, maar er zijn andere grappige dingen. You are playing American football? Yeah. Wow. You're like from a whole other country. I'm Dutch. Hi, I'm Joey. I'm Magha. I'm sorry, Dutch. I didn't get that last little bit. Her name is Dutch and also Margam. Magha. Marga. Magha. Oké, dit is heel grappig omdat deze vrouw, deze actrice, absoluut niet Nederlands is. Ze spreekt met een soort Slavisch accent, geen typisch Nederlands accent. En ze kan haar eigen naam niet uitspreken. Magha. Marga. Magha. Marga. Magha. En dan een beetje later in deze aflevering, daar is nog één grappig stukje. Hold on a second, Joe. Where did Dutch people come from? Well, the Pennsylvania Dutch come from Pennsylvania. And the other Dutch people, they come from somewhere near the Netherlands, right? Nice try. See, the Netherlands is this make-believe place where Peter Pan and Tinkerbell come from. Oh my. Let's just cut to the chase here, okay? Heidi, which of my boys do you like? Which do I like? Yeah, you know, for dating, general merriment, taking back to your windmill. Hierin zijn ook weer 4 grappige dingen. 1. Weer met Pennsylvania Dutch. De Pennsylvania Dutch are from Pennsylvania. Goeie, Joey. De tweede, the Netherlands is Neverland. Aha, logisch. Nummer 3 is ook grappig, want Ross zegt Heidi, let's cut to the chase of zoiets. Dus hij noemt haar Heidi. Maar Heidi is Zwitsers. En de laatste is, who do you want to take back to your windmill? Ja, oké. Windmill, de windmolen,
Dat is wel typisch Nederlands. Dus oké, de laatste klopt. En de andere? Nee, niet echt. Dat waren de 4 scènes uit Friends. En jullie hebben nu geleerd dat deze vrouw niet Nederlands is. En dat de Pennsylvania Dutch niet uit Nederland komen. En wil je nog meer leren met mij en je bent nog niet geabonneerd, doe dat dan nu. En druk op de notificatiebel, want volgende week zal ik een video uploaden die heel veel van jullie willen zien. Want heel veel van jullie hebben mij gevraagd of ik een video kan maken over scheidbare werkwoorden. Separable verbs. Dus die komt volgende week. En de komende weken zal ik ook de laatste video's van de beginnerscursus uploaden. En natuurlijk nog veel meer. Dus ik zie jullie in de volgende video. Ik wens je een fantastische dag en tot snel. Doei!